Oh, dat is wel lekker trouwens in de zinnen. Heerlijk. Je hebt ook het idee dat de winter een beetje inslijn is, hè? Zo, bam! Wow! Woe! Wat een kanon in de winter hier inslaan. Ha, goeie. Je zit even lekker in de zinnen? Ja, we zitten in de zinnen nou. Ja, ik zie het, ja. Wel lekker warm, hè? Wat is dit? Nou, geniet je net, zei je. Ja. Lekker winterwaan, lekker een bakje koffie erbij. Oh, wat mooi. Even met Ja. mijn buurvrouw, hè? Ja. Maar de bofvrouw? Ja. Nou, Ken je lekker zo goed bij je hoor. bofvrouw dat je een bakje koffie Ik ken drinkt? zij goed met haar, hè? Wil je ook een kopje koffie van mij? Jo, hè? Ja? Ja, doe dat wel. Nou, mooi. Ik Ga wil maar wel een lekker kopje koffie. even Ja. zitten. Kom maar bij, pak een stoel. Ja, Ja, maar geen stoel bij bij. Oh, ja, en dan dan kan je krijg je zitten. een kopje Ja, koffie. dat is nou. Ik wil nooit tracteren een kop koffie, zeg maar. Nou, zo is het. Want net zijn er ook wat jongens die sprutsen gek gewoon. En die jongens die zitten in het café en die zeiden van nou, was ik een bierke van uw hand? Ja, dan ga ik het maar in afslaan. Ja. Maar toen zijn de meesten in de reactie zijn eronder van het mag net afslaan, je mag erin wijken in. Ja. Ja, ik zei ja, dan nou ja, van no zei ik wat, maar ja, het meeste zei wordt iets van koffie, ja. Wat wil je hebben? Ja, Cappuccino? niet ook een kop koffie, gewoon zwart, ja, ja. Gewoon zwart. Ja, gewoon zwart. Ik wil alleen dat de mensen allemaal gezond zijn en wat lief zijn voor elkaar. Dat vind ik het belangrijkste. Ja, nou, u doet uw best in ieder geval wel, hè, bij een kopje koffie aanbieden. Ja, dat, zo is het, ja. Maar dat hoort ook zo. Iedereen die moet wat aardig zijn voor elkaar. Ja, Hè? ja. En niet zoveel rommel in de stad. Alles moet opruimen. Je moet niks op de straat gooien. En dat moet je in je zak meenemen. Zo hebben wij het vroeger aan de kinderen geleerd. Als je wat eet met een papiertje, het papiertje weer mee naar huis nemen. Je bent nog echt van de oude stempel, Ja, dat Romana. ben ik. Echt van de oude stempel. Ja. Ja. Ja, mooi is dat, hè? Ja. Ja, nou, leuk hoor. Fijn. En bedankt voor de koffie natuurlijk. Hè, voor Ja. de lekkere Ja, kopje die koffie. heel graag Maar daar hast nog wat koffie. Ja, ik ga nog wat koffie. Hè, dus ik En mag nog goede even, zaken, hè? ja, goed. Ja, dat is ook belangrijk. Ja, zeker. Ja. Op heterdaad betrapt. Wil mij net fietsen, mevrouw? Ja, betrapt. Wil mij net fietsen, hè? Oh ja, dan mag ik net de botbreken. Daar kreeg ik les een reactie op dat ik misschien maar een blauw uniform moest. Een soort van boa, dat ik op alle mensen reageerde die ergens net fietsen maaien. Maar ik was stront vervelend als tijdens rest en dan vliegt hij in één keer in mijn fiets voorbij. Wij zijn net verwachtest. Nou, dat mag niet. Dat met mij mag niet. Nee, maar vind ik vervelend dan niet? Nou, ik heb er geen les van. Oh, dat niet. Nee, de race je terug. Ja, en als er dan een fietser komt, nou, die geeft nog Ja. Ja, dat mag niet. Maar dat is, ik weet niet, kan me gebeuren, maar dat maakt ik het in het winkelcentrum. Bijvoorbeeld. Nou, de verleden zit ik al op een fiets terug. Zelfs ik al anderen, hè. Ik ben net alleen de jeugd die dat doet. Nee, zo. Nee. En jou zelfs dan? Ik ren altijd. Oh ja? Oh ja? Ja, altijd in de fiets. Ja, als daar de winkel moest, dan is er in heen. Nee, op een fiets, maar door het winkelcentrum erin. Ja, het stiert er goed op, maar ja, van iedereen is ooit. Ik ga me niet denken. Maar ik ben net fietsen, maar ik zie er nooit wat van. Ja. Nee, zei je er nog wat van? Nou, Nee? nee, die meesten fietsen lang en dan is er net achteraan. Nou, dat doe ik wel. Ja, dat doe ik wel nog steeds wat van. Ja, nou, ik ben dat ik een soort. Ja. Maar waarom zou je er net wat van zeggen? Dus ik ben al voorbij vanuit Wieden. Ja, dat is weer, maar dan kun je razen. Hé, Ja, alles goeie, stappen. ja. Bliksem. Zit, dat is ook iets in school van. Ja, dat luistert maar in je school. Dat is niet in je school van, joh. Nee, je had wel jongens, joh. Ben jij je school van of niet? Nee? Nee? Hè? Wat zei je? Die had wel iemand verleden, maar ik niet. Nee, je had hem van hem, maar misschien meester hem ook wel niet, ja, ik weet het net. Hè, misschien ja, denk je van ja, ik een heel goed in je voor het leven. Nee, mochten jou nog jouw school kwijtrekken wezen in Ljout, die leidt hier ergens bij de oliebalkraan. Wat is dit, joh? Ja. Andere vriend. Wat ben je aan het doen? Hallo. Wat is dit? Walking. Walking. It's fun. You should try once. Misschien is het wel een soort van Noorse Polonaise dit ze doen.
Weet je, misschien als ze daar horen Polonaise, horen ze daar meer van elkaar en kroeven ze elkaar meer om met Polonaise rennen. Ja, zie je dat zitten en meet en greet met Siebrand van Haarsma Buma? Ah, dat weet ik niet. Nou, ik weet niet, maar ik kom daar net voor in jullie auto. Nee. Nee, je komt er net voor in die huis. Maar Willen wij nog filmen? Ja, je gaat meisjes een video, ik ga een YouTube kanaal, de Friese Vlogger hier. Oh, jij Dan weet vreeg ik meestal maar op straat en je ziet zo Ja, ja, gebiologeerd naar die poster van Siebrand Buma Ja, te zien. ja, Ik denk, als we hebben het had al in de kranten staan, hoor. Het al een bespreking in de kranten staan. Dus het, maar je komt net specifiek naar die auto om Siebrand Buma te meten en te greeten. nee. Dat weet ik, misschien ben je ook fan. Nou, dat is al het tweede boek net, dat is Ja, kreun. ik weet wel goed, man. Ja. Ik kan nog een boek van hem lezen. Hij was een boek van hem lezen dan niet. Nee, ik heb nooit een boek van hem lezen. Nee, ik ben net zo historisch geïnteresseerd. Hoe is dat het? Ja. En misschien als Siebrand Buma als schreeuwer zo'n jongen misschien nog wel leuk vinden, maar misschien wat hij en zo zo schreeuwen. Ja, weten we nou. Ja, dat weet ik niet. Er is nog zo volle dat je wil lezen moet, dus daar maak ik me net een volle boeken mee bij. Oké, nou best. Succes hè? Ja, hoi. Hoi. Hoe zullen we het nou doen vandaag? Dat weet ik niet, ja. Nou zijn we aan het urban sketchen. Ja. Urban sketch, zie je dit? Ja. Dus dan kun je staat en zitten en dan maak je een sketch. Dat kan, ja, van wat je joggen. Ja. En dan, het is wisselend meer, ja, is eigenlijk meer van nature sketching. Dan we kwamen kort volgt in. Als het waan zijn, nou, als we een keer together, dan dit waan. Dus dat waan eigenlijk. Dan kan je ook op YouTube zien of jij er al een keer? Nee, jij er al een keer. Oh, zo. Dus dat, ja. En je tekent al bijna wat oors. Nou, weet ik eigenlijk net. Volgens mij zitten we er wel net hetzelfde te zien op dit moment. Ja. Oh ja. Nou, die sketchen toch? Ja, zeker. Maar dat de nice heel maken. Ja. Dit is mijn urban sketch Ja, zo, boek, ja, zeg maar. ja. Dit wie met de urban sketch groep Friesland. Oh, en dan kan een urban sketch. Oké. Ja. Een hele... Oké, leuk. Ja, zeker. Ja. Dus dat... Maar je maakt eerst een sketch en dan vul je ook meer in? Ja. Allemaal die... Meestal wel, ja. Een beetje afhankelijk van de tiert, hoeveel tiert we hebben. En dan geven we dit met wanen. Maar zit ik wel eens thuis al. Ik dan denk van, nou, ik had nou kort of ik had hem in tiert. Dan... Ja, dat is een waarde natuurlijk. Nee, precies. Nee. Dus dat wanen. Ik moest de ouder een weekendje in de auto wezen. En dat zit ik bij de HEMA. Oh, zo, ja. En deze maakt Biglix dan een keer aan, meidje. Dat is wie, dit wie Snits en dit wie in Ezenstad. Ja. Dit wie in Assen, bij de Nationale Sketch Day van Nederland. Nou, dit wie toevallig ik hier, wie ik met de Urban Sketch groep. Dat ziet nu daar in Jess. Wat jouwt dat jou dan, de sketcherij? Moet ik het zeggen? Het is leuk omdat mijn meesten te doen die dezelfde interesses hebben. Ja. En je kan ik vaak van elkaar wel leren. Wat je mooi vindt om te doen, maar de tekentechnieken. En dat is vooral de meesten met dezelfde interesse, dezelfde hobby. Ik ben eigenlijk niet zo'n stadsmens, maar Oh. ja. Dus, nu heb ik dan ook de zon en die zon die staat daar. Ja. Dus ik vond het eigenlijk wel interessant, want het is nou winter. En ik denk, ja, hoe hoog staat die zon dan ten opzichte van die gebouwen? En misschien kom ik hier ooit weer een keer terug. Ja. En dan denk ik, nou, in een andere jaargetijden, hoe zou die zon dan staan? In een ander tijdstip van de dag. Ja. Dus dat vond ik wel interessant. En ja, nou, ik schrijf er ook dingen bij, dus ik hoorde daar net een boomkleven. Boomkleven, ja. Oh ja. Ja, nou vanochtend was ik bij mijn huis in Rotvallen, vlakbij de Leien. En daar heb ik dan de natuur getekend. Mooi. En de winterkleuren. En de kleuren van een bepaalde dag. Jezus. Mooi hoor. Ja, je gaat op een hele andere manier ga je kijken. Ja. Snap ik, ja. Nou. Dat is ook heel anders dan met een foto. Ja, als je een foto maakt, werkt het toch ook weer anders. Ja, en zoals hier regende het. En dit is dus, hier zie je gewoon de regendruppels zie je erin. Ja. En hier. Dus je bent gewoon ook echt bezig met de elementen. En ik vind het altijd leuk om te kijken hoe ik daarmee kan samenwerken. In plaats van dat het mij dan tegen zou werken. Kunnen we er nog ergens aanschaffen als we nog denken van, goh, ik wil zo'n mooie vogel aan de wand? Of is het gewoon echt hobby en... Nee, voor jezelf? mij is het wel mijn werk. Maar ik doe echt ook dat natuurjournalen. En daar geef ik ook workshops in. En, Oh, zo. En ik heb een boek over natuurjournalen. Dus Hoe heet dat boek dan?
Dat heet natuurjournalen. Heel goed. Ja. Als we daar zoeken, journalen? Ja, natuurjournalen of journalen. Oké, Dan kun je dat vinden. dan komen we bij jou uit. Wat een razige boom, hè? Dankjewel, ja. Oh, is dit zo mooi, de zinnen achter me. Hey. Het is dan een prachtig park, net die het station steken. Het is prachtig mooi, het jacht. Och, hé, dan waar kom je in? Hé, komt die alweer zien, man? Ja, maar we zijn net op die normale plak, die je normaal verwacht. Nee, maar dat hoeft toch ik net. Ik ga nou naar de winkel daar. Nee, dan was altijd in de winkel. Ja, Ja, altijd in de winkel. nou naar de winkel. Die vrouw die moet er even naar binnen daar. Oh, Hoeft er net naar binnen daar. Mooi zo. oh. Maar je weer om het werk, je weer naar de platenzaak? Dan beginnen we naar de plaats. Maar ben je hier in de streek? Ben je hier dan? Nee, die komt op. Dit gaat het maar even vertellen. Oh, oké, ja, pardon. Ja. Nee, ik vind die komt op. Oh, oké. Oer de Bregen. Oké. Dus dan ren ik altijd iedere dag dus van daar. Even hier en daar op de winkel hier. Dus, Ja. onzin, zo zitten. Ja, goed. Succes, hè. Hoi. Geweldig. Goed, zus, jongens. Maar wat rustig rest in de stad, jongens. Je hebt al je mooie elementen die je in de stad bent. Heel mooie dingetjes en opsmuk en noem maar op. Hier, dit is de Slotmakersstraat, uiteraard. Zo. Huppakee. De Slotmakersstraat. Hallo mevrouw, je bent hier in de Slotmakerstraat of net? Mag ik je wat vragen? Ja. Hoe is het om hier nou te wijnen in de Slotmakerstraat? Goed, leuk, lekker in het Ja? centrum. Het is wel een heel mooi stutten dit, hè? Ja, klopt. Want je bent samen in op een wal of op een voorstreek? Ja, Ja. klopt, ja. Wat ben je nou student of heb je gewoon een fasthoes hier? Nee, dit is studentenhuis, dit hele stuk. Oh, We wonen oké. nu met z'n tienen. En zou je nog letter hier ook wel ween wollen of dat net? Nee, voor nu is het leuk, maar Ja? later niet. Nee, hè? Nee. Leuk gezellig, hier zoek denken, maar Ja, dat wel. Ja, heel leuk met z'n tienen, ja, zeker. ja, snap ik. Oh, dit is gewoon helemaal studentenhuis hier dit. Ja, dit zijn 5 kamers en dan daarboven nog een keer. Oké. Ja, Dat is gezellig, joh. Het is 10 jaar. Jongen. ja, zeker. Ja, wel druk, maar wel leuk druk. Kom je nog een beetje aan studeren toe dan? Of, Jawel, ik kom nou net uit school, dus dat doen we ook nog wel. nou, ik kan me voorstellen, iedere avond is wel wat leuks te doen, denk ik. Ja, wel. Ja, we gaan vanavond ook weer uit met z'n allen, dus dat zijn wel leuke dingen. Maar is dat specifiek misschien op donderdagavond? Geen idee. Ja, donderdag is wel studentenavond. Ja, dus, inderdaad. Ja. Maar ga je door naar Doelstee of zo? Of, ja, meestal wel. Overal een beetje bij langs. Net Ja. waar het leuk is. Ja. Ja, leuk. Ja. Nou, dankjewel. Veel plezier. Ja. De Hoofdstraat. De grote Hoofdstraat hier. Oh, wat is dit? Wat is dit voor mooi? Ah, goeie. Hoi, Los. Mag ik je wat vragen, meneer? Mag ik je wat vragen, meneer? Wat wil je vragen? Oh, ja, maar wat is het al? Ja, dit is voor mij een hele aparte rolkar dit. Of, Dit is mijn rollator. Ik ben op zekere leeftijd en dus mijn rollator. En, ja. Moet je er ook op dak? Ja, nou, maar niet. Ik ben aan het bellen. Ik ga bierleidingen reinigen hier. Ah, zo. Reinigen van bierinstallaties. Echt belangrijk. Dat gebeurt hier. Dat is zeker belangrijk. Ja. Daar moeten ze een beetje geld mee verdienen. Nou is. Nou, succes hè. Jo, dank je. Hoi. Hoi. Geweldig. Ik mag niet hemelen, ik mag niet hemelen. Dat had in dit reageert Jimmy Stein. Ik meen net helemaal. Zoals ik al zei, had die mooie moffen van me natuurlijk was jongen. Dit is een mooie prijzige mofkes. Die had ik hier dus gekocht hier bij de Bever. Eigenlijk hoop ik stiekem nog een beetje dat de Bever me sponsoren wil. Dat zei ik eerst steeds in de vrouw. Toen zei de vrouw van nee, toen was de verzwaar eigenlijk dat de Bever dan Tom, hè, de stadstomaren die op straat hingen, dat die sponsoren wordt. Want die had het echt nodig natuurlijk. Hè. Zo'n goede doelactie opzetten voor Tom. Dat er op weer van eens een mooie moffen krijgen die ik ga. Nou, dan maar we even flink wat beeld vloggen, want ze zijn hier net aan mijn nocht. Haha, goeiedag meneer. Hoi, waar ben je?
blokker. Oh, werk je bij de blokker? Ja, zeker. Je bent een blokkerman? Ik ben een blokkerman, ja. Nou, is bij de blokker? Ja, best. Ja. Ja? Drukke periode van het jaar op dit moment. Ja, dat is heel mooi, ja. We gaan nu de kerst in. Ja. En ja, het is helaas wel te mededelen dat deze blokker er niet heel lang meer gaat blijven zitten. Helaas. Oh, nee? Gaat in januari weg. Oh, dat dus is wij spannend. proberen de klant nog wel mooi te helpen, nog voor het einde van het jaar dat wel. Ja. Maar moeten we maar even zien hoe en wat. Ja. Waar je er dan heen? Even de winter gewoon? Of? Ja, het wint gewoon, ja. Ja, hè? Ja. Ja. Ik denk, waar is de Oosterblokker? Ik weet niet, de Oosterblokker. De centrale in Schrans. Ja. Is er een te werken nog net? Ik kom van de centrale weg. Oké. Ik heb 3 jaar dat ik daar werk je. Nou, en nu, ik weet niet of ik daar wel heen ga. Ik kom zo bij Dokkum bij. Oh ja. Ja, en misschien ga ik daarheen te werken of aan Drachten te werken, maar moet ik even zien al even. Oh ja, maar dat komt vanzelf allemaal goed. Jawel. Oh ja, want was dan heel je dak om hier te werken dan? Ja, elke dag weer, ja. Klinkt wel eens een hele opgave op zich. Valt wel mee op zich wel, ja. Ja. Oh, oké. Jawel. Nou ja, is het nog succes en we hopen dat ze te goed te plakken is. Ja, helemaal goed, het komt helemaal goed. Nou, goeie jij verder en je merk hè. Hey, werkt ze hè? Ja. Hoi. Wat is hier weer met McDonald's? Wist je? Politie, handhaving. Nou, er is ruzie. Oh, is er ruzie? Ja, tussen die man die daar staat en nog een andere man. En die andere man, zijn oor bloedt helemaal. Oh, weet je. Maar ze hebben ruzie en die man is heel boos die buiten McDonald's staat op een man in de McDonald's. Oh, diegene is dan in de McDonald's? Ja. Oh, jeetje. Heb je dat allemaal gezien dan? Ja, we stonden erbij. Oh ja. Ja. En, hoe was dat? Nou, ik dacht ik ga hier niet mee bemoeien, dus ik ben lekker gaan shoppen binnen. Ja, natuurlijk, ja. Nou, dat. Wat, een druk al, ja.